VZ2 dat ik heb opgericht is VZ2 Nanda. Dat heb ik hier in 2010, ondertussen, 2010 opgericht samen met mijn mama en een van mijn zussen. Met de bedoeling om een ziekenhuisproject dat mijn papa was beginnen bouwen in 1996 af te werken. Hij heeft dat dus toen opgestart en heeft niet kunnen afwerken omdat hij is moeten gaan lopen met een oorlog. Sinds vorig jaar zijn we gestart met de bouwwerken en nu sinds 3 maanden, dus begin 2013, is de buitenconstructie afgewerkt. Gezondheidszorg, zoals zoveel zaken in Congo, ligt helemaal op zijn gat. En zeker in het binnenland, in de dorpen, het dichtstbijzijnde ziekenhuis voor dat dorp is op 70 kilometer wandelafstand. Débrouillards et voleurs.